Goeie, en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Je hoort bij optredens van de Sunny Roadshows, de gekke band. En optredens van Alice, Gret Talent, Martin Frankena en een mooi duo. Sander Metz en Adrie de Boer. Twee jaar eerder werden ze voor het eerst del komen. De twee Gletjanissen die daarna een heel tijd groter plak in zijn leven innemen zouden. Het wie diep in de gest, dat heugt hem nog. De wind ziegde om een pleet zinnen. Ze hingen in witte tosken. Dat wie het eerste wat Roan opvoel door luiten en knal van Invest haar maar een kantoorhandje vasthielden. Twee mooie die het net wend wienen om te lezen maar een wantrouwige boer als hij. De manier dat ze op oor het hiem tripken en om haar hinnen gnuifden wie hem net omgingen. Maar de smarge betonplaten onder haar Italiaanse skon en de pleets die het namste suteriger afstutsen hier ten de glonje de Tesla dat de heren in oer komen wienen. En die op schietskenne banden bij ons de sleet opsteld stier. Als een toonbeeld van succes, mooie die het maken hienen, zonder dat ze er haar voor in het zwitwerkje masten. In Samwijns hoe Roan ik wel eens bij in het hiem oprieden willen, maar de hand ontspant op een maar leerbekleid stuur. En dan maar een druk op een knop het Ruud stil voor het zakje litten om in te wutten steen, of beter nog, om zijn statussymbool maar de jermtakken nonchalant naar boeten hingend al heel zelfstandig in parkeren te letten.
Nieuwsgierig bent met nieuwsgierige muziek, vind ik zelf in ieder geval. Ze komen uit Bolzert en omkritten wij, de Sunny Roadshow. Daarvoor Koos Tiemersma. Hij had een prachtig boek kunnen, Code Reer, te geven aan naar goed praten. Ooit begonnen als singer-songwriter, ziet in bands, maar ze worden toch een skruwer op een paard. En die roman, die krijgt straks alle aandacht hier bij u op de bank. Mooi dat je erbij bent. Dit is al even van Noorderwien. Dat we terug hier met een optreden van Vliende Wieken nog. Die gaan we nog lezen. Vol gas, live in Noorderwien. Efter de kei in het boethuis. Op het bankje wat er stier. De vierde ik mij thuis. Hoe dat er nog weer. De wie net een soort licht. Het hier er nooit west. Bakje koffie wat bedacht. We gingen het heel best. De tijden van Jedde. In het verliezen. Ik weet het nog goed. Dat we de stenen. Efter de kei. Snus naar het melken. We gingen eten al op. Stuk was je mutje. Dan de heer soldaat. En naar het loekta. Pakjes extra. Hier genoeg. De deur in het bloed. Van het oude boethuis. Ik weet het nog goed. Hoe het weer bij je stuurt. In het lietshuis. De boorman appels jatten. Snabby het thuis. De dieren van Jedde. In het verliezen. Ik weet het nog goed. Dat we de stenen efter de kei, efter de kei, huis efter de kei. Dankjewel. Vol gas, live in Noorderwien. Te gek om ze weer eens even te hebben. Fantastisch album als uitgebracht. Ja, mooie rockmuziek, zo is het eigenlijk. Maar heuken, dat jet er gewoon bij. Nou ja, dat is wel een mooie stelling natuurlijk. Zeker dat het om muziek gaat. We praten over muziek. We laten het vaak een keer in deze aflevering van Noorderwien. We gaan even praten over Makkum. Ja, misschien gaan we het laatste album van Dokkum Lokaaltje nog mee krijgen. Daar gaan we Trump in Makkum. Daar is echt nog een heel stuk muziek over schreeuwen. Mooie teksten over een zek. Maar als je toen Makkum hebt en popmuziek, dan denk je, nou, dan ben je maar een stuk of 10, 15 bandjes, ben je wel clear. Maar, Arie Kupers. Ja, het binnen wat meer. Ik zeg, want er is een boek uitkwam, dat ga je presenteren, 30 november. Ja, klopt. Ja. Nou, ik heb voor de stichting Oud Makkum
heb ik een boek geschreven op verzoek van... nou, Arie, docist in de muziek. Wel leuk als we een verhaaltje horen. Maak hem een pophistorie, mooi. Nou, ik dacht, dat is wel leuk om er mooi te beginnen. Ik denk, nou, ben je of 15, maar dat werd er aardig wat meer. En toen uiteindelijk is het een boek geworden. Met 220 pagina's, met leuk fotomateriaal. En bands waarvan ik het bestaan net al wist. Terwijl ik dacht dat ik alles wist in maken. Maar ik wist een hele hoop net. En dat was een hele leuke ontdekkingsreis, om het zo maar te zeggen. Hoe ben je daarachter gekomen? Ik bedoel, de 16 te interviewen over een van die haatstukken... en die vertelt er vervolgens dat er een oren bent? Ja. Of wie er ook nog wat zwart op wit ergens te vinden? Nou ja, uiteindelijk als het op ziek is, dan is er wel wat te vinden. Maar het hier vooral van als het maar in praat is... Hè, dan zoals, ja, maar hij is toch die wel... Oh nee, heet ik een band. Nou, en dan heb ze gewoon opbellen en dan een interview met de meesten. Nou, maar ik in het verleden, bijvoorbeeld als we even helemaal teruggaan naar de historie. De Makkemer popmuziek, dat begon in 1966. Ik meende altijd dat het een band wie dat de Imps, dat was dan de eerste band, maar... Wie de Javelins, hè? Ja, het waren de Javelins, dat wist ik net. Ik wist niet dat ze bestonden. Maar daar heb ik foto's van gevonden en daar leeft er nog iemand van, dus dat is ook wel heel grappig. Ja, dat was eigenlijk de eerste band. En de Imps, dat weer dan een band. Nou, wat die dan speelden dan in Makkum, dan was het... ik heb uit het plakboek van een van de jongens een verhaal zie. Dat ze dan zaal open om 8 uur, zaal vol, kwartier door 8. Nou, dat weer de tieren dat het al vol weer. Maar het bracht dan zoveel opwinding teweeg... dat als die band dan bijvoorbeeld ergens oorspeelde in Makkum... dan werd er een bus gehuurd en dan gingen de 50 man in de bus, mooi... Nou, het warfje erop. Dat meestal ontaarde dat in wat schermutselingen met de lokale bevolking. Maar het was altijd wel heel gezellig en heel opwindend. Ja. Dat de eerste. Nou, de Imps was eigenlijk wel de eerste band die ervoor zorgde dat de beatmuziek, zoals het dan heette. Dat wil ik vreemd. Dan hebben we het dan inderdaad beatmuziek. Dan hebben we het over beatmuziek, ja. Beetje Beatlesk-achtig. Nou ja, het was vooral covers natuurlijk. Hè. Vooral dingen als Gloria van Them en dat soort nummers. De hits natuurlijk van dat moment. En wat redelijk te dwan weer natuurlijk. Ja. Maar toen werd de muziek nog niet zo overgeproduceerd. Dus toen koos als bandje kost het voor gauw nooit van. We kennen die van de Zware Jongens, van de Dikke Lul Band natuurlijk. Absoluut. Maar uit dat boek heb ik orennaam bij. Onder andere de band Badge. Ja, wie dat in de eerste? Ja, dat was wel mijn eerste echte band, zeg maar. Dat was ook weer met een jongen uit de Eems en wat orenknapen. En ja, wij begonnen in, nou, volgens mij zo 22, 23 begon dat. En volgens mij werd, ja, ik weet het niet precies meer eigenlijk. Ik heb het te holen, maar volgens mij in 23 was het eerste optreden in de kantine van het Makkemerstrand. Een leuke anekdote was dat ik vooraf nog een ijslolly kreeg van een van de vrienden, want dat was mijn leeftijd ongeveer. Die ik nog op het podium op zie te vreten, dus ja. Wat voor bands kwamen daarna eigenlijk voor jou dan? Nou, na mij kwamen de bandjes als Exposure met een hele goede zangeres, Annelies Vree. Die speelde letter in de Phones in Utrecht en Business. Die heeft wel best wel een carrière maken. Ja, nou dat kruist ik in het boek. Dat is eigenlijk een van de weinigen die er echt een carrière van maken had. Ja, nou dat was een hele... een speciale zangeres. Maar het bandje, dat Exposure, dat doet ook een reunie op het festival bijvoorbeeld. Dat is ook wel hartstikke leuk om... want we hebben nou het boek, maar het boek resulteerde ook in een festival... wat wij op 30 november en 1 december horen. En dat is een gevolg van het onderzoek naar het boek. Ja. Verhaal op verhaal, anekdote op anekdote. Zeker, er binnen enorm veel grappige dingen. Ik zal je wel één ding vertellen... Hoe ouder de bands, hoe heftiger en hoe smeuiger de anekdotes. En dat komt omdat Sint-Wurg alles is heel goed aftekeld en alles is geregeld en riders en zo. Dan gebeurt er eigenlijk volle minder dan in die pionierstiert. Nou, dan kreeg je echt, dat wie niks regelt en het een wist hoe het moest. Dus ja, er gebeurde van alles. Nee, dat zit allemaal in het boek. Ja, ik zal het net al even klappen, maar een mooi verhaal vond ik zelf wel. Dus Joe Burton. Ja, maar dat is nog verder waarom. Ja, dat is echt oldschool, hè? Ja, nou, als je dat is... Maar dat werkt nou de eerste persoon die door de Oslo die oorgang weer. Ja, nou ja, Joe Burton was geen muzikant, maar ze was wel een goochelaar. Nou, dan moet ik even het hele verhaal even vertellen. Ja. In de jaren 30 was er in Makkum een band. En dat was dan... Ja, popmuziek is het niet meer, maar dat was wel populaire muziek. Dat heette de Carafiat Band. En dat was naar aanleiding van een Oostenrijkse jongen die naar Makkum kwam weer. Ja, nou gaan we helemaal terug in de historie. Zeg maar, in de 21 was er hongersnood in Oostenrijk. En toen gingen er alweer Oostenrijkse band.
Die werden dan naar Nederland gebracht om aan te sterken. En een van die Oostenrijkse jongens, dat was een meneer Frans Leo Carafiat. Dat was een heel berucht figuur, dat kan ik daar wel even vertellen. Die had een pistool op zak en dan zit er in de kroeg, in de Makkum. En dan zit er in de flessen van de bar. Dus dat was wel een kleurrijk figuur. Maar goed, hij was ook een hele goede muzikant. En zo ontstond dan de Carafiat Band. En die speelde dan in de jaren 30. Nou ja, in Makkum en omgeving. Maar de programma's werden dan niet helemaal avondvullend. Want dat vulden ze om met een goochelaar. En dat was Joe Burton. Ja, correct. En Joe Burton, dat was naar eigen zeggen de eerste man die de Afstedijk oorsteeds, want die werd in Den Helder. In het begin moest hij met het boord zien, maar op een bepaald moment is hij doorheen gegaan. Dus hij was de eerste. Ja, en nog even een naam. Ja, ik vind het wel leuk dit soort verhalen om even op te doen. Jan Scheepvaart, Schepie. Schepie, ja. Daar ze nog mee spelen. Jazeker, ja. Schepie doet ook mee op 2 reunies. Hoe oud is die? 273, dat valt nog mooi. Het ken nog correct dus. Ja. Dat keer nog correct, ja. Ja, maar ik zou namen, dat doe ik dan op in zijn boek. En dan je kent hem natuurlijk. Hij is natuurlijk in Friesland heel bekend. Waar hij is ook de kaatsballenmaker. Jan is van het kaatsatelier Friesland. En hij is regelmatig was op televisie te zien. Was in Keertsboom. Maar Jan weer dan de Benjamin van de IMS, zullen we maar zeggen. En toen, hij was volgens mij 16 jaar toen hij bij de IMS kwam. En daarna heb ik mooi spelen in Badge, later nog in Oorbensen met Flashback. En dat treedt ook allemaal op het festival. Dus dat is wel heel leuk. Nou ja, er zit een mooi verhaal over. Klaas van der Eems. Die meldt hem op een gegeven moment bij een optreden. En dan zei Jan, daar komt er wel in. En dan denken ze al dat hij de manager is. En die krijgt uiteindelijk het geld voor het optreden. Ja, nou goed. Hij mocht net naar binnen. En dus zo wat overleg. Hij zei me, dat is toch de manager. Ja, ze kon niet naar binnen. Ja, het zijn wel gewoon van die kaartjes. Ach jongen, dat is natuurlijk niet dat... Ja, maar over kaartjes, er zijn nog steeds kaartjes voor het festival. Ja, we zullen ja, we hebben het even een commercieel denken. Ja, Boekstok. Er komen we nog wel even over te spreken. Nog via het festival zelfs. Even de sprong naar het Sint-Wurg. Kom ik toch bij Arnold de Boer, Zea uit. Zea, Zea is natuurlijk ook een fenomeen. Zeker Arnold. Ja. Ook een zanger van Die X. Die jongen die staat op de grootste festivals. Roskilde, dat soort dingen heeft hij spelen. Met Die X. En daarnaast heeft hij zijn project. Dat is Zea. Dat is eigenlijk een solo project. Ja, dat heet niet de gekste dingen, maar die samen met de Makkum drumband staan ze ook op Snoien op het festival. Maar hij heeft met Zea en de drum, het hebben bijvoorbeeld op Welcome to the Village hebben ze even in Paradiso stond. Ja. Heel Amsterdam verbaasd. Er komt in één keer een drumband binnen, dus dat kennen ze daar net. Er zijn nog volle meer verhalen in dat boek te lezen, maar die gaan we nog net verklappen. Ik had mij een heel soort plezier in ieder geval lezen, Arie. Bist u nog steeds actief? Ja, de treedt nog steeds op. Doe je dan duo, solo of met band? Ik doe met Zware Jongens met Fokko nog steeds. Ja. Treden nog steeds Fokkodam, hè? Fokkodam, ja. En ik doe de laatste tijd regelmatig een solo optredentje met het funzige repertoire van de Dikke Lulband. En dan kom ik op de gekste plakken terecht. Ja, dat klinkt misschien raar, maar misschien best wel die meest succesvolle uit Makkum bij, hè, wat dat betreft, qua popmuziek. Ik ben in ieder geval wel de omvangrijkste muzikant. En natuurlijk BME-boekings. Dat had ik nogal wat invloed gewoon op de muziekcultuur in Friesland. Dus wat dat belangrijk. Steeds de gelukkig zelf in, laat het zeggen. Ja. Nou ja, goed. Maar één ding, het is gewoon leuk, hè, muziek. Dat is het kernwoord. Maar dat is nog even leuk. Ik heb het heel hoop van die... Maar je bent klaar, maar je eindelijk voor het festival. Ja, nee, ik heb een hele hoop mensen sprutsen. En iedereen werd enthousiast als het maar iedereen praat over hun muzikale activiteiten. En dat is eigenlijk de reden om dat festival te organiseren. En er is voor iedereen wat. Want uit alle periodes van de geschiedenis is er een band. Dus als je in de jaren 70 stappen, dan kiest je een band en die tiert. Maar ik heb die in 80, 90, 2000. Nou, uit elke periode is wat. Dus ja, het wordt ook een heel leuk festival qua reunie. Want iedereen kiest je nog wat bekenden treffen. Het is 12 dagen lang. Sneeuwen beginnen we al om 11:08. En Snoien begint het al om 3 uur. Dat is nog wel even bijzonder. Op Snoien te midden doen wij een promsconcert samen met het muziekkorps, Halleluja. Dan heb ik een eenmalige band samengesteld. Onder andere met de drummer van de Suskes. Dat vind ik dan ook alweer heel grappig. Met Wouter. En we doen dan een aantal nummers met korps, zangers en zangeressen erbij. En om de oude tijden van de IMS te doen herleven, doen we ook nog een nummer met Jan Scheepvaart. Dus
Maar ja, het wordt volgens mij hartstikke leuk. Ber, in Makkum gewoon. Je mag hem in de loods en kaarten. Nou, ze kunnen ze bestellen. Ja, dat is wat we doen het niet digitaal. Ze kunnen mij een persoonlijk berichtje sturen via Facebook. Arie Kuipers op Facebook, naar Vies mij altijd. En eventueel kist morgen in de Waag in Makkum. Dat is waar de stichting uit Makkum zit. Daar worden ze verkocht tussen... Oh nee, ik mocht net morgen zeggen. Hè, Knippen we eruit. Nee, knippen er maar uit. Nou, aan de zaal binnen over kaarten verkrijgbaar. Net stenen met erin. Het boek wordt presenteren, maar dan ook 2 dagen feest in Makkum. Vanwege een prachtig mooie en echt wel een hele lange historie om muziek. Het gaat wat verder dan zelfs dan popmuziek. Nou, wie had zelfs ook Googlers gewoon. Dus wat daarom belangrijk. Bedankt Arie, dat is er een weer succes. Alvast een heel mooi weekend. Feestweekend aanwezig. Dankjewel, dat zal vast lukken. Ja, er is alcohol, dus dat komt goed. En een proto muziek dus in Makkum. Wij gaan ook terug met muziek. We hier zien in de studio, vrienden week. En we hebben nog een opname te lezen van de band Skeffer live in Noorderwien.
Toffe band, toffe muzikanten en ook nog een tof nummer van Skeffer. Vliende week hier was hier te gast. En we willen dit nummer ik absoluut nog even uitsturen. Dus bij deze. Je weet het, bij jou wel graag roemte om jong talent. En de dame naast me, ja, dat vind ik een echt grut talent. Ik ken ze. Ik koer ze al wat langer zonder dat ik het echt zelf terug hier. Want ik had ooit eens een keer met Esmee contact houden. En toen wie ze eigenlijk van plan. En dat had ik die uiteindelijk om naar Londen te reizen om daar. Volgens mij, Esmee, een soort van muziekopleiding te doen. Hoe zit het eigenlijk? Ja, klopt. Ik zou inderdaad... ik heb ook gestudeerd in Londen, Popular Music Performance. Maar helaas, door corona, ja, dat heeft toch heel veel gedaan. En ik heb de opleiding gewoon niet af kunnen maken. Dus, dat is jammer. ja, het was echt balen. Je was een hele toffe opleiding, dacht ik. Het was echt super vet. Ja, zoveel dingen krijg je mee. En het is natuurlijk allemaal in het Engels. En je zit met allemaal muzikanten omringd. Het is geweldig. Ja, het was heel leuk. Ja, maar ja, soer, dat het opbrekken moest. En er dus net weer opnieuw onbegonnen dus. Nee, klopt. Nee, ik ben uiteindelijk door corona dus terug naar Nederland gekomen. En toen dacht ik van, nou ja, toen vond ik hier mijn plek weer wat. En eigen dingen opgebouwd. En ik denk, ja, als ik ooit weer terug wil, dan kan dat. Maar ja, ik vind hier nu mijn plek ook wel weer een beetje. Ik beleid om, want ik is in ieder geval hier optreden. Dus daar ben ik dan echt voor. Hey, want we gaan net samen naar Londen aan. En dan komt ik net samen weer om. Dus het is je net samen. Maar horen we muziek en nog eens een keer muziek. Ja, Zingen. Ja, graag. Ik wil eigenlijk ook veel meer nummers uitbrengen. Maar soms weet ik zelf gewoon niet zo goed waar ik moet beginnen. Dus dit was gewoon iets wat eigenlijk op mijn pad kwam. En ik ben er super blij mee. Ik vind het een tof nummer. Ja, want toen is aan performen hier. Never Met a Man. Net door jezelf schreeuwen, maar wel een noordelijke touch. Hè? Want Hilda Vos had het schreeuwen. Ja, klopt. Hilda Vos heeft het nummer inderdaad geschreven. Zij is supergoed. En ze heeft een hele leuke tekst voor me geschreven. Dus ja... Wat worst. Ja, natuurlijk wereldberoemd worden. Maar wat ben de ambities? Ja, de ambities voor nu zijn gewoon om meer muziek te schrijven... en meer een beetje in de blues, maar misschien een wat modernere rand eraan te geven. Blues is natuurlijk heel dramatisch en ik wil graag al mijn drama daarin stoppen. Dus, en dan een wat moderner. Dus ja, dat zijn voor nu mijn ambities natuurlijk altijd. Beroemd worden lijkt me altijd vet. Maar voor nu is vooropstellen gewoon muziek maken en muziek schrijven. Dat lijkt me geweldig. Ja, en we treffen die nou ook in een periode. Ik denk dat toen dingen aan het opbouwen best mijn band bezig. Maar dat is nog net helemaal klaar. In je noemer uit, dus me horen we. Dus is het echt nog gewoon het begin, hè? Ja, ik zit echt nog aan het begin. Ik zit inderdaad met een bandje. En we zijn dan zoekende naar een bassist. En als we dat wat op hebben gebouwd, dan gaan Kom je weer? Ja, gaan we kijken. Die mijn band haar, ja. Wat doet bij die stem? Had dat die zelf geleerd? Had je les horen of een opleiding horen? Ja, nou, mijn moeder die zingt ook heel mooi. Dus ik denk dat ik het een beetje van haar heb. Maar toen ben ik eigenlijk zelf wat gaan zingen en zanglessen gedaan. Meegedaan aan de Voice Kids vroeger. En toen heb ik ook echt zanglessen pas opgedaan. En zo is het eigenlijk een beetje gekomen. Ja. Ik neem die eens mee, maar die artiestennaam is Alice. Ja, dat leidt in een koers verlengde. Of zit er nog een verhaal achter de artiestennaam? Nee, inderdaad, mijn artiestennaam is Alice May. En dat komt eigenlijk, Alice is mijn tweede naam. En May staat een beetje van Esmee. Het was eerst Alice en toen was dat op Spotify ook al bezet. Ik denk, ik doe Alice May. Ja, want hoe ben je daar te vinden? Door Alice May, dus A-L-I-C-E en dan M-A-E. En dan Never Met a Man. Oké. Ja. Goed, ze gaat hem live doen hier. Daar ben ik hartstikke blij mee. We hadden al gepraat, ze komt hier met de band. En dan gaan we haar vervolgens haar hele carrière volgen. Want ik vind haar echt een groot talent. Fantastische stem, maar dat jij hem nou wel. Ze is live in Noorderwien. Alice! And then let me fall. No.
ever think that I didn't care, that I didn't picture you in my forever dreams. How dare you? How could you let me in and then walk away? Don't you ever think I let you come back again? Oh, I never met a man who learned me so much about love. No, I never met a man that pulled me in so fast and then let me fall. No, I never, no, never met a man so cool. 'Cause I never met a man just like you. Never met a man who learned me so much about love. Oh, I never met a man that pulled me in so fast and then let me fall. No, I never, no, never met a man so cool. 'Cause I never met a man just like you. Never, never met a man like you. Ja, jong talent. Alice in dit geval. We jou haar graag een plakje in deze aflevering van Noorderwind. Ze komt dus hier uit Friesland wij. Hiet eigenlijk Esmee en ja, had het vak toch een beetje leerd in Londen. Toch een beetje de bakermat van een heel soort popmuziek. Nou, goed. Je weet het, dit programma doet een protten met poëzie. Maar ze noemen ook wel mij een echt boek, om het zo maar zo te drukken. Want ik kreeg een mailtje van mijn gast, Koos Tiemersma. Hij zei, ja, ik ga eigenlijk een heel mooi boek kunnen. Coördineren en daar wil ik eigenlijk wel wat over vertellen. Het is actueel. En ik moet sinds ik had lezen. En het is ook nog een heel noffelijk boek om te lezen. Dus ik denk, ja, kom maar eens del. En mooi dat er even best, Koos. Welkom. Kom maar. We beginnen net het boek. Want ik wil toch maar daar even over muziek beginnen. Oké. Want we kennen die natuurlijk vanwege een heel soort skruwerij. Bist nou eigenlijk begonnen als skruwer of als muzikant? Want we had nog in een band zitten. En daar had ik nog wel mij leert mij die in even mij of net? Ja, lied. Ben we twaalf maar worden zelfs nog een keer. Ik ga in het groep. Wanneer wie dat? Dat wie in 92. Dat is al heel lang lien. Ja, en daarna hebben we het Noord-Nederlands Liedjesfestival hebben die in. Dat hebben we woon. Dus wij winnen wel aardig aan de gang. Een cd maken, maar skift. Dat weer dan het bandje dat ik in zie het. En ja, dan ben we maar een beetje alternatieve route ben we in langs boeren en zo. En dan hebben we in Borkerij en hebben we een soort optreden. Een boeren de Jean nemen we dat. Dus dat hebben we die in. Ja, Skus dan was teksten van lieden of best eigenlijk Ja. de hele muziek wil stoppen? Ja, nou, ik ben er nou wel maar stoppen, maar ik maak je wel vaak oerzettingen. Dat doe ik dan nog wel gauw. Voor Ernst Langhout heb ik een aantal oerzettingen maken. Doe maar mijn boekenweek geschenk en dan kan ik een soort optreden met Ernst. Die ook daar helaas stongen is. En ik Ja, heb... maar, toch, wat die dat met die? Ja, dat die wel wat mee. Dat vond ik een heel naar bericht. Ja. Want ja, ik hoor goed met Ernst. Nou, we kennen Ernst al hier, een ontzettend leven man. En ik echt een vakman. Ja, daar heb je een protte willen mee gaan en dan in een ziek en voort. Ja, dat mooi me wel, maar ik zei, dat die me echt wel wat. Ja, dat is leven vreed, hè? Ja, dan is het leven vreed, ja. Ja. Nee, ik had het helemaal net verwachten, dus dan jij dat. En je dat zo. Ja, uiteindelijk is die net heel lang ziek geweest. Hè? Nee, dat ging samen niet in. En eerst die brongen al, dat werd al zo vervelend. En doe dat erachterom. Nou, Hoe vond het met hem? Want hij werd toch een hele hippie. ja, nee, dat is weer machtig, jongen. Wat hebben wij een willen, hoor. Dat is schitterend. We zitten vast in liften op Tresor. In Tresor has een lift bij Gelies. En dan zit aan de ene kant door de staps erin. En hij hier alle apparatuur erin laden. Maar dan mag er aan de andere kant weer uit. Dus zulke dingen, hè. Dus, dat is weer echt ernst. Ernst die gong zijn eigen gang. Maar een vakman, hè. Ja. Een muziekman. Ja, als er een keer een microfoon van de snuit hier, dan... ik had een nummer van Lennon oorzet, Mind Games. Zeg je het boekenwieken geschenkt dat ik schreeuwen hier, dat die ik over John Lennon. En
Nou, dat nummer dat is best wel lastig om te zongen. Nou, dat klapte er net toch in één keer erin in de studio, jongen. Dat was net, weet ik, wie diep onder de indruk. Dat wilden magische momenten. Hè? Ja, dat zijn mooie momenten. Ja, echt wel. Dat was op een gegeven moment trok in met schreeuwen. Dat leidde hij beter? Of wie is klein met de muziek? Of hoe dat ging? Nou, Skift voelde uit elkaar. Ik heb een paar hele mooie maten. Foppe Jacobi en Bouke van der Heijden en Foppe die verhuizen. En nou, dat houdt op. En ik kies niet meer om nog een nieuwe band te beginnen. Ik heb geen tijd voor reis. Dus toen ben ik, ik dacht, man, een liedje wat langer. Dus ik had er een verhaal van maken. En dat verhaal ik instuurd van Ray Lioritz, mijn prijs, en die woon ik. En ik dacht, nou, dan kijk het blijkbaar wel. Ja. Nou, toen had ik dat verhaal uitgebreid aan een boek. En dat waren de leider. En de rest is geschiedenis, zeggen ze dan. Ja, hele mooie boeken op die naam. En daar staat Henk van der Velde, prijs nog woon. Ik is Piet Japik prijs. Dus, ja, doe maar weer. Ja, kom maar op met die prijzen. Ja, kom maar op. En dan kom je uit bij het boek wat... hoe lang is het nou uit eigenlijk? Nou, een paar maanden. Ja, het is maar correct, hè? Ja, het is maar correct. Ja, dat is na uit. Ja. Koordereert. Het verhaal van een Fries dorpje. Ja. Daar dreigt toen heeft het een wienpark, hè? Ja. Ik had het een wienmoenenpark. Maar het het gay Fries wienpark of niet? Ja, nou, voor mij wel. Voor mij is, als ik het zou maken, dan is het gay. Ja. Het dorpje het Vieren. En wat een beetje van de hoorn leidt, dat zwaart voor ophef. Nou, en vertier op een rare manier, maar een hoop gedoog in ieder geval van vaststanders, tjenstanders. En de beschrijft eigenlijk aan de hand van 18 persoonlijke portretten, een beetje liedje verhaal, hoe dat proces gaat in zo'n lieds dorpje. Ja. Ik dacht even nog in eigen skiertnis. Du bent boerenzoon en oors, nevens mij, moest in Heid het boerenplaats ooit opgaan vanwege een industrieterrein, of niet? Dat was toch heel goed opzocht. Ja, dat klopt. Is dat echt een soort leidmotief van dit boek, West? Nou, een beetje vol. Want de kist nog zo mooi aan de gang wezen. Er zijn altijd wel dreigingen en dingen die op je waai komen. Nou, en dat heb ik in Vieren dat ik beschreven. Ja. Dat is een denkbeeldig plakje. Ik had eens een beetje uit Einemwaai. Dat is een oorboek van mij. Ja, van het boek van Sienna Verlinde, daar had ik al eerder. Ja, precies. En Vieren kwam er ik al in voor. En ik dacht van, nou, dat is een mooi plak om dat Wienmoenenpark, om dat daar del te zetten. Ja. En dan woe ik wel eens onderzoeken wat voor uitwerking had dat nou op mensen. Ja. En in zo'n dorp zitten zelfs altijd wel breukelintjes en basten. En die worden dan in een stuk wieder. Dat kan je wel zeggen. Want ik had er zelfs research verdiend. En plakken, dat dan een plak vonden, nou, dat is het mal. Maar hetzelfde als bij asielziekencentra. Dat is precies hetzelfde, dan krijg je dat ik. Ja, maar dat we de Zijstel... het boek 6 del als een streetje in een wienmoenenpark. Nou ja, streetje, daar ben ik gewoon voor. Hè? Dus, ja, dus vandaar het gedoog. Maar het is vooral een verhaal of verhaal 18 in totaal om meesken en emoties en hun grilligheden, hun jaloezie, de roddels, alles komt erin voor. Hè? Ja, nou ja, maar dat speelt het altijd mee. Dus je kunt nooit zeggen van een persoon die is voor of tegen zijn wienmoenen en dat is het dan. Doos is direct te presenteren. Maar ja, wat best toch voor een man? Wat speelt er achter onder dat petje? Nou, mensen had een geheim. Precies. En dat wil ik altijd dan wel even zien laten, want dat bepaalt vaak hoe de boeten functioneert. Ja. En dat is bij deze mensen ik zei. Dus er zit er een man die zit op het hoorn van het dorp, Melle Moentje. En Melle die is wend om voor de hobby moentjes te bouwen. Voor in de tuin. En dan krijgt er in zo'n wienmoenenpark erachter op zijn vleer. Ja, we zijn al emotioneel, hè? Ja, die zijn nogal emotioneel. Ja, ik moet even vol verklappen. Maar, en dan lees ik uit hoe dat al reageert. Ja, een dramatische lijn in het verhaal. Want dat wie natuurlijk wel de object. Er had in principe 18 personen, zou ik het even zeggen, opviert. Ja, wie dreig om daar een reële lijn in te krijgen? Nee, dat vond ik net. Die liedse verhaaltjes, het dreigt gauw te ontsporen, hè? Een soort persoonlijk verhaal, of niet? Jawel, maar uiteindelijk dan als trolleest, dan is het zin dat die personages, die komen in elkaars verhalen voor. Ja, maar moest er als crew heel bot in best verdwijnen, of niet? Of gaat dat op een gegeven moment vanzelf? Dat gaat op een gegeven moment vanzelf. Ik doe het al langer, en dan gaat dat uiteindelijk wel volle makkelijker als in het begin. Dan mag je echt oerel om denken. Nou mag ik oerel om denken, want dan mag je een hele protocol in de lucht houden. Ja.
Dus het is altijd wel goed opletten dat iemand die het hier had in het begin van het boek, dat aan het eind van het boek nog had. Je moet wat consequent zijn. Ja. Nou ja, in wezen is het heel in einde al een beetje dien. Heel Ja, daar heb ik het dus hij had het een beetje dezelfde opzet. De stijl is wel hoor, maar het had wel dezelfde opzet, ja. Er zitten prachtige dialogen in. Hoe doe je dat? Observeerst u of doe je de eigen tekst en stelst die voor? Want er is bij die personages Jerk aparte en oren dialogen als bij een oor natuurlijk. Hè? Ja, die praten oor zoals een oor. Die is groffer. Ik praat altijd snel, door is het traag. Hè? Ja, dus, dat werkt het zo. En dan moet gewoon goed in de holle houden hoe zit hij in elkaar en hoe docht hij in. En hoe zoer die ervan? Er zit een snackbar eigenaar zit erin. Ja, die praat heel oors als in een woorden geleerd. Als de moederman. Als de moederman en als Trui Alting, de huisdokter die de pastorie opknapt had. En die ter wennen. Amsterdam wennen had. Juist, precies. Dus dat werkt het alweer oors. Ja. Ja, maar mooi al je typstra's bij elkaar. Ja, dat is wel zo. Ja, maar dat is niet waar vaak. Hè? Wat vind je in dat opzicht het belangrijkste dat het heen bloedt als dit boek lezen haast? Het proces, de emoties van de mensen? Ja, ik wil zien weten hoe mensen reageren. Net zozeer de kant van het wiemoenen. Nee, nou ja, dat is de katalysator vaak. Ja. Nee, maar ik wil zien weten hoe mensen reageren op zulke ingrepen. Want er komt een bedreiging hoor. Het zijn best wel grote ingrepen. Hè? En elk had een mening over wiemoenen. En ik ben eerlijk zijn bij toen de ziek ben geen zien komen die het mooi vond. Nee. He, de meeste, nee, elke die zei van ja, het is nog een tasting van het longskip. Maar ja, daar ben ik ben net. We binnen dat ik net consequent in. Het longskip is, ik ben al wat ouder en ik weet hoe het longskip de 50 jaar lijn uitziet. Nou, en dat wie heel hoor, dat het er nou uitziet. Het is nou een soort van industrieel terrein is het zuiver haast worden. Vogels binnenvoort en alles. Dus en dat speelde ik al helemaal in dit boek. Dus, ja. Kun je het wat anders zien, dat Friese longskip van nou? Nou, de binnenstikken, daar ken je beter, maar een beetje rust voor uitzien. Goed. Ik zit wel eens op de fiets en dan krijg ik pijn in de buik van. Wat is ik ben een veldman. Ja. En ik mocht altijd graag in het veld omtwarken. En dan ben je wend dat er vogels binnen en alles. En als het nou zo is, dan is het zwart. Ja. Plakken, daar komt haast niet alleen meer voor. Nee. Dat is net mooi. Net mooi. Je had al eens een wagen om te stoppen met schreeuwen, dan heb je weer terug in. Ja. Ik ben een keer dat we om 2010 hebben, toen had mijn uitjouwer doep, Friese persboekerij houdt op. En nou ja, ik denk, misschien is dit het moment om er een punt achter te zetten. Maar toen kwam het e-book op. En dat vond ik wel weer een uitdaging. Ik denk, nou, dan mag ik toch maar weer een boek schreeuwen. Dan is het wat raar. Dus toen ben ik toch weer begonnen te schreeuwen. En soms publiceer ik mijn boeken net alleen nog op papier, maar ik als e-book. En smaakt het dit weer naar meer? Nou, op dit staat net. Ik had dit boek eens te jaren, maar mijn laatste 2 orenboeken, die ben ik bij Minuutjouwer, het nieuwe kanaal, binnen die verschijnt de invaller en Quist. Die hak eens wat schreeuwen of de opzetten hak maken in de coronatijd. En toen we er in een hele soort tijd kwamen vrij en ik een soort inspiratie wil. En nou, dit is eens het laatste van die traaien dat nou gepubliceerd wordt. Dat nou ga ik eerst maar even rest om. Jou die eerst maar even del. Ik jou even del. Dat is gruwelijk. Korderit, leidt in de boekwinkel. En oorskrips denk ik wel online bestellen als e-book. Zoals er een stuk uit vallezen willen. En zoals vertellen willen wat vallezing is. Uit welk stuk? Ja, nou, er is een stuk. Het initiatief het nam trok een herenboer. Abe Bolt is dat. En die beziekt het orenboeren erbij te krijgen. Die in het plangebied zitten, steeds maar. En daar had er een adviesbureau voor inschakelen. En 2 mooie van het adviesbureau die komen te lonen bij Roan Hoogstraten. En dat is een boer, nou, net echt een succesvolle boer, laten we het samen zeggen. De beleid is zuterig en hij bakt er eigenlijk niks van. Hij komt ook al voor in mijn boek Einem. En die krijgt hij niet in 2 van die gledjanissen, krijgt erop bezitten. En nou ja, hoe dat het, dat lees ik dan in dit stukje even voor. Dan zeg ik maar gewoon wat ik kijk bij muzikanten toch. Dit is een live in Noorderwien. Koos Timmersma. Wij volgen de agenda zoals we die in uw lijst opsteld hebben, zei Trui Alting, de voorzitter van het dienst. Maar eerst een technische taaljochting van de taskforce uit. Daarna zal vrouw Weda kwaad ingeen op een politieke achtergrond. Als dat West had... Maar wie teken je bij het kruiske, roept een oud man op eerste wiegen. En wij hebben de Hoekstraat, Hoogstraten en Bolt.
Al dwarren die het net aan om je te verschijnen. En laten ze hem de kastanjes uit het vuur heljen. Correct, Kees, wordt uit het broeinest achterin wij roppen. Wie pikken dit net, wat meen je hem wel? Dat we u hier de wet vastskruwen litten? Zo op mijn voorlichting. Je mag je neer te zitten. Kees Krul, mijn stimband dat de Titanic aan optakelen worden kan, viel te stiepen. Zit doorheen en houdt de wielers oerbekende posterboppen de holle. Oren volg je en stekken een eigen exemplaar tot de loft in. Kees wiest op het tekstboppen zijn kopje en raast het uit. Koordereert! Een gulp die toch het grootste pad van de zeel oernomen wordt. Er ontstaat een ritme in die posters, een tribale doens, als dampende boppenlaag op een massaal droegen onvrede. Soft as the voice of an angel, breathing a lesson unheard. Hope with gentle persuasion whispers her comforting word. Wait till the darkness is over. Wait till the tempest is done. Hope for the sunshine tomorrow after the sunshine is gone. Whispering hope, oh how welcome thy voice, making my heart in its sorrow rejoice. If in the dusk of the twilight, dim by the region afar, will not the deepening darkness brighten the glimmering star? Then when the night is upon us, why should the heart sink away? When the dark midnight is over, watch for the breaking of day. Whispering hope, oh how welcome thy voice, making my heart in its sorrow rejoice. Whispering hope, oh how welcome thy voice, making my heart in its sorrow rejoice. Last night I had a stranger's dream I ever dreamed before. I dreamed the world had all agreed to put an end to war. I dreamed I saw a mighty room. The room was filled with men, and the paper they were signing said they never fight again. And when the papers all were signed and 1,000,000 copies made,
and the people in the streets below were dancing round and round, and guns and swords and uniforms were scattered on the ground. Last night I had a stranger dream I ever dreamed before. I dreamed the world had all agreed to put an end to war. Ja, ik hoop dat we een beetje in de stemming binnen voor de Christ. Ik wat haast net te sissen. En dat van Noorderwien. We bemiddeld de laatste die door Christ beginnen. Nou, ben we dit hier eens een keer de eerste. Sander en Adrie dus. Goed, ik moet even... je mag al even zien, de Sunny Roadshow, Joert werd de gast. Het is een heel mooie single uitgebracht. Die had ik al een paar keer gedraaid op de radio. Perry Verlien, een mooi album. Ik dacht, heugt iets om je maar eens even uit te nodigen. Sjoukje, mooiste best. Leuk dat Jim er binnen. Ja, hartstikke bedankt. Leuk. Stel even de band voor nog. Nou, wij zijn dus de Sunny Roadshow. Op orgel en gitaar Pier Koopmans. Op de drums Hitser van der Heijden. Yes. Je naast mij op gitaar Franke Wiersma. En op de bas Henk Wetting. En ik ben Sjoukje de Boer. Precies. En dus jongste, vanaf het begin eigenlijk al bij de band toen net. Ja. Ja, dat is ik al 8 jaar, denk ik. Je trap, hè? Ja, het gaat heel snel. Ja. Intussen memben en dus te horen dingen in de muziek trouwens of net? Nou ja, zo nu en dan natuurlijk wel. Maar dit is wel de vestigheid, de Sunnies. Ja. Kom je vaak bij elkaar spelen? Vaak ben je vaak aan het screwen of net? Want ik moet zeggen, in een album en een single, van 8 jaar, dat is... Ja, nou, Ik ben productievere bands. Ja, klopt. Maar we hebben haast. En misschien is dat ook wel de kracht dat het zo lang uithouden met elkaar. Ja. Maar er zijn periodes dan ben we soort bij elkaar en dan weer een wat minder. Maar ja, dat fluctueert. Ja, hoe werkt dat bij je? Want je hebt laatst al een single uitgebracht. Ja. Screw je hem die meisje al? Of is er nog niet een die bij mij een idee komt? Nou, vaak is Frank degene die de teksten ondraagt. En dan praten Frank en ik eens oud. En we jongen spelen het wat terug. En uiteindelijk komen we maar de band samen. En dat betekent eigenlijk iedereen zijn eigen partij. En dan het zweerkedel zetten, hè? Ja, dat zweerkedel zetten. Ontstaat dat vanzelf? Of... Nou, eigenlijk wel. Het is net iets, ja... Het is een beetje laid-back, het is wat Americana, het had van alles wel wat, hè? Ja, ik vind dat moeilijk om te definiëren wat voor muziek moois van nou eigenlijk. En ik denk een goede graadmeter is, zoals Tarantino dit broeken van zijn films. En dan, als dat ja is, dan oké, dan komt hij op de set. Ja, dat soort ideeën had ik er wel bij. Maar toch, het is wel lekker om alles een keer net in een hokje te zitten. Nee, klopt. En dat is het ik. Hè. Dat is maar correct wat er komt en wat het is. En ja, dat maakt het natuurlijk leuk. Have fun. Ik ging toch even naar de man met pet. Ja. Ik word het een witte. Uit welke periode van de vorige eeuw komt dit? Ja, ik denk wel van de vorige eeuw, ja. Is dit nou een orgel nemen? Hoe neemt dit? Voor mij is het een orgel om te oefenen en zo. Het is daar ook aan? Analoog, rommelmerk. Ja, hè? Ja. Dat ding blaast als een gek, maar er zit wel een mooi sound in, hè? Ja, sfeer, hè? Ja. Doet hij het altijd of net? Nee, hij doet het net altijd. Maar is net aan die knop komt. Ik kom er net door. Nee, ik zie het krijgen hoor. Ik denk, oh jee, hij krijgt net weer hoor. Hoe was dat met live optreden, maar net de roeg dus? Nee, maar die knop heb ik net broeken. Dan gewoon maar de stekker. Dat is de hoorn-knop. Want als het zat in zijn optredens is er van elk moment kan het spel uitvallen. Nou, dat binnen ergere ding. Ja. Is dat een beetje het zwerken van de band? Dat Sjoukje al zei, je moet lekker zitten. Laat het zwerken maar komen? Ja, we hebben al wel uw invloeden van helemaal muziek. En dat combineren we al, ja. Ja, nee, ik vind het heerlijk. Ja. Iedereen is zijn eigen onderdeel. I love it. Goed, ik herinner van even BML. Kom ik bij Henk. Ja, hoe oud is deze trouwens? Nou, die is vrij nieuw, maar die een beetje vintage maken. Ja, dat is ook eens, ja. Toen is het zo waar ik net mee vertrouwen, hè? Nee, absoluut niet. Nee, is het oud of is het oud makken, inderdaad? Hier zit de perfecte sound in, of niet? Ja, voor een aantal nummers van Noord is dit perfect. Mooie, van die flatwounds erop en lekker gedempt met een plektrum. Dat is perfect voor hier, ja. Ik praat nog even verder over de band, de Sunny Roadshow. West Joert mij best, maar één wat oors. Chuck Prophet. Ja, Chuck Prophet. Singer-songwriter in Amerika. Een grote naam, om het zo maar zo te drukken. Behoorlijke staat van dienst, hè? Dat kun je wel zeggen. Ja, destijds bekend werd met Green on Red. Heel veel getoerd. En op een gegeven moment, 92, ging hij solo. En hij heeft een nieuw album. En dat gaat hij tijdens zijn nieuwe tour presteren in Europa.
En behalve dat hij in Amsterdam en Groningen komt... Nou ja, daar komen we erop nou. Hebben we hem geboekt voor Bolsward. Ja. Of all places. Ja, 28 november zal het plaatsvinden, donderdagavond. En dan treedt hij op in Bolsward. En daar zijn we heel blij mee. Ja, en daar maak ik even reclame voor mij. Het is echt te gek dat je hem zijn gast echt in Bolsward helje. Ja. Dat geeft vaak een heel verhaal omheen. Hoe ga je hem het voor elkaar krijgen? Nou, we zijn een beetje in de juiste richting een setje gehad van Jeroen Toussaint. En die zette mij op het spoor. Programmeur, hè? Bij Balder kun je snit zonder. Klopt. Ik ken hem goed. En ja, op die manier hebben we het voor elkaar gebokst. Ben je fan? Ik ben liefhebber van Chuck, absoluut. Ja, die doet geweldige dingen. Goed. Ben je er kaarten voor? Er zijn al aardig wat kaarten verkocht. Er zitten al over de 100. En dat moet richting de 150, 180. Ja. Wij moeten ze wijzen voor kaarten? Bij Boog, Bolsward, daar is de online ticketsale. Oké. En nogmaals even de datum en de tijd en het plak. Ja, Bolsward, maar waar in Bolsward? In ons gebouw in Bolsward op 28 november, donderdagavond. En het is een unicum dat hij hier in Friesland optreedt. Nou ja, daar moet ik het even naar voren halen. Chuck Prophet, dames en heren, komt naar Bolsward daar. 28 november, hartstikke mooi. Ik geef weer even een sjoukje. We zitten erop beginnen met de Sunny Roadshow. Gewoon lekker spelen in je shovel? Ja, lekker spelen in je shovel. En Orië pakken we het weer helemaal op. Dus, kom je maar weer? Ja, zeker. Ja. Maar ik liet je net herinneren, want zij doen nog een autonomie hier in de studio van Noorderwien Live. De Sunny Roadshow.
Angels, yeah, will take me everywhere. Angels, yeah, drags me down and leaves me bare. Angels, yeah, will take me everywhere. Angels, yeah, drags me down and leaves me bare. Whoa, tonight I am the brightest light. Whoa, tonight you are wrong and I am right. Give me more. I'm running dry, just pour. Give me more. Don't you be sad, sad boy. I won't be drinking for you. Oh, I swear. I won't be drinking for you. Oh, I swear. I won't be drinking for you. But I fear angels, yeah, will take me everywhere. Angels, yeah, drags me down and leaves me bare. Angels, yeah, will take me everywhere. Angels, yeah, drags me down and leaves me there. I'll be fine. I just need some more. I'll be fine. We deliver like a coal mine. One more drink, and I will have the strength. One more drink, and I will go the entire length. I won't be drinking for you. Oh, I swear. I won't be drinking for you. Oh, I swear. I won't be drinking for you. But I fear angels, yeah, will take me everywhere. Angels, yeah, drags me down and leaves me bare. Angels, yeah, will take me everywhere. Angels, yeah, drags me down and leaves me there. Muziek voor Donker Jan, of misschien wel in de zomer. Kijk, het was de qua smaak mij dwaal was de Sunny Road Show. Ja, het is haast Safir. Volgens mij ben wij het eerste programma wat er echt op begint. De Christ, ja, ik doe het haast net als is. Noorwegen had in die zin net echt een traditie. Maar ja, dan krijg je een appje van de heren Sander en Adrien. Die zeggen, we hebben binnenkort een leuke Christio. Nou ja, kom maar del. Dan ben wij misschien dit keer de eerste. Adrien, kom erbij. Sander. Oh, jongens, wat gaan we doen? We beginnen een leuke festjes, jongen. Ja, Christfestjes? Een beetje in de Christsfeer, ja. We hebben net wat appetit. Nou, dat heb ik wel lekker stuurtje, hoor. Ja. Is een Christman of net? Ik ben een Sinterklaasman, maar ik ben ook een Christman. Ja, beide? Ja, beide. Hartstikke mooi, hoor. Ja, maar Sinterklaas voor de band, denk ik. En de Christ voor de gezelligheid in de familie? Nou, Sinterklaas denk ik echt voor de familie. Maar de Christ is altijd wel hartstikke mooi. Warm, liefdevol, dat zeg maar. En zet dan ook de evergreens op of net? Ik heb nog zo'n vintage platenspeler met een paar prachtige mooie kerstplaten. Ja. Dus die gaan inderdaad gedraaid worden. Ja. De ben van, oh god, hassem met dat spul. Hoe zit het bij jou thuis, Adrie? Nou, we draaien wel wat sfeerfestjes met de Christ, ja. Frank Sinatra bijvoorbeeld. Oh ja, maar dat mag het hele jaar, hè? Ja, dat mag. Maar je had ook hele leuke Christ-sfeerfestjes maken, hè? Dus die draait dan ook gauw eens inderdaad om die tier heen. En daar krijg je geen commentaar op? Nee, niet echt. Nee. Ja, we draaien de warmte van december ik wel. Ja, hè? Min. Jongens, je had heel druk met muzikale carrières. Ik heb het net over, want Jim Ham is hier beiden. Ja, ik zeg maar even, een Christio. Ja. Vertel, wat game dan? Nou, we hebben een mooi programma van 2 keer goed 3 kwartier, zeg maar. In de Skaars op een gediek. En de verleden hier hebben we het in Dielshoers, die in Wommels. En dat wie wonder wel een hele mooie missie. En dit is trouwens op Jontiert. Maar wij doen wel om en om denkjes, maar we doen ook together denkjes. Engels komt voorbij, Nederlands taal komt voorbij en Fries komt voorbij. Ja, dus het is wat een mix tussen Engelstalig bekende en minder bekende liedjes. Die wat in de sfeer zitten van december.
Hoe heb je dat nou onderling horen? Je hebt natuurlijk ook wat favoriete Christnoemers? Of ben je wel echt bezig geweest? Hey, dat maakt een beetje passen bij u. Het maakt wat akoestisch natuurlijk. Nou, het begon eigenlijk zo direct voor de coronatijd. Hè. Toen hebben wij ieder jaar samen een singeltje uitgebracht zonder elkaar te ontmoeten. Nou, toen hebben we elkaar vorig jaar voor het eerst inderdaad ontmoet in Wommels. Dan hebben we een kerstshow gedaan. Ja, en dan ga je zitten en dan zoek je kerstliedjes uit die bij je passen. En dan, nou ja, Adrie is natuurlijk meer van het Fries. Ik ben misschien iets meer van het Nederlands en van het Indonesisch. En Fries natuurlijk ook wel een beetje. Maar nou ja, zo maak je een show. En dan proberen we echt een avondvullende show van te maken. Voor iedere leeftijd. Zodat er altijd wel een herkenbaar en mooi liedje zeg maar, tussen zit. En mijn heel soort gezelligheid. En warmte dus. Ja, en gratis humor. Dus hoe mooi is dat? Ja, maar een grapje moet erbij, toch? Absoluut, absoluut. Ja, ja, maar wij kunnen wel wat warmte en wat humor broekert zien we. Nou, dat denk ik weer. Vooral in deze tijd, ja. De warmte in deze tijd, maar de humor ik wel. Eenmalig, in die zin, je hebt toch het 10 keer nou? Nou ja, wat weet takken meer? Ja, precies. Maar voor dit hier... Ja, voor dit hier is het de eerste, ja. Dus net zinnen, maar... de eerste, ja. Ja. Ja, je weet nooit. Maar misschien komt de Christman nog. Nee, ik zou me even iets verklappen, maar dat mag net wel. Oh, er weer iets... Oh, dat... Ja, jongen, er komen nog een leuke dingen. Goh, Adrien en Sander in de gaten. Jongens, even een schaamteloze reclame. Waar is het? Hoe laat? Waar met z'n kaarten, Helly? De kaarten ben te krijgen bij de Scans op Gediek. Via e-ticket het waan. Het is 13 december. Een mooie dag in het hier, dacht ik. Ja, een goeie pijn. En jongens om 8 uur de dwang in hem jou wachten niet. Vreemde tredje, dan krijgt het in de holle. Heerlijk. Maar we zijn er op tijd bij dit keer. En nou goed, het gaat vaak heel snel. En meestal ben wel taal wat Christ-sfeer. Ik kan een dochter van 24, die had de Christbimmel staan. Dus het is, iedereen is met die Christ bezig, hè, dit keer. Dat is wel mooi. Ja, het leeft. Het leeft inderdaad. En zie, kerst is natuurlijk ook een tijd van samen zijn. Maar ook een tijd om terug te denken wat er allemaal gebeurd is. Ja. Maar het is vooral de warmte van de decembermaand. Het bij elkaar wezen. Het gezellig hebben met elkaar. Ja. Met een lach en een traan. Maar vooral een lach. Ja. Friday the 13th. Christ, op een gedik bij deze bij de Heer. En ik voorspel je en ooit bel je me maar op met klachten. Dat wordt te gek, jongen. Weet ik nou wat. Maar ja, dit is het. Live in Noorderwien. Oh, het is boeten ijzerkoud. De warmte binnen thuis behoort. En zoent het beter maar huis gie. Valt de sneeuw, valt de sneeuw, valt de sneeuw. De buis nog lang net op zien ai. Dus maak ik popcorn voor die en mij. En zoent ik het jocht uit die. Valt de sneeuw, valt de sneeuw, valt de sneeuw. De laatste tuutjes, de tijd is op. Ik maak met rode stwarm, maar verrelen ben wij op en top. Het paard waarom ben ik nog warm, de iepen het iets staren. Ach, mijn lief, nog een laatste tuut. En zolang als dit leeft dus lief, valt de sneeuw, valt de sneeuw, valt de sneeuw. De laatste tuutjes, de tijd is op. Ik maak wedrode warm, maar verrelen ben wij op en top. Het paard waarom ben ik nog warm, de iepen het iets staren. Ach, mijn lief, nog een laatste tuut. En zolang als dit leeft dus lief, valt de sneeuw, valt de sneeuw, valt de sneeuw. Valt de sneeuw, valt de sneeuw, valt de sneeuw. Valt de sneeuw, valt de sneeuw, valt de sneeuw. Ho, ho, ho. Ja, nou ja, Lippa. Ik moet net door de crisis beginnen. Dat past ik net bij, een beetje bij dit programma. Goed. We houden natuurlijk rond een crisisverhaal, maar ook een orenverhaal, een meestelijke verhaal. Dan krijg je regelmatig noemers binnen ideeën vaststellen om soms vertrierd te vertalen naar muziek. En dat ging ik doen met mijn gast hier, Martin Frankena. Mooi is de best, welkom. Ja, dankjewel. Stel je jezelf eerst even voor. Waar is Martin Frankena? Martin Frankena is ten eerste in dit leven een trotse vader van 2 dochters. Ik ben een oud horeca-ondernemer. Daarna heb ik prachtige visboten gebouwd. En de laatste 12 jaar handen uit de mouwen in het groen. Maar de passie
van muziek, die komt ze nu dan nog weer eens langs. Ik heb aan hoe praat. Maar ik maak toch even een persoonlijk verhaal durf van meidje. Want ik ben natuurlijk vaak met de hoen op een paard in Ljout. En dan kom ik wel eens bij het treinstation. Dan pak ik een bakje koffie en dan zit ik daar even. En dan komt er altijd een bus gewoon in, hoge snelheid. De politie mag die net pakken boeken. Maar, en dan roegelt Martin daaruit. Zo ben we echt met elkaar in de kundekamp. En dan gaat er al die jonge mensen die hij meeneemt naar al je klussen daar in de tuin. Dat zei het leven het groene vingers. En dat ben jongeren met een rechtzeker, nevens mij. Ja, toen ik de kroeg en de discotheek verkocht, toen was mijn eerste dochter geboren. En toen kwam dat op mijn pad. Ik ben visboten gaan bouwen en ik zocht stagiaires. En ik kwam in de wereld van de moeilijke jeugd. Maar ik had ze ook aan de bar, maar dat waren de ouders. Dus ik kreeg zoveel energie, want hoe moeilijker, hoe leuker. Want je kan uit een moeilijk iemand soms iets fantastisch halen. En die neemt dus mij? Ja, de eerste 8 jaar waren we in een bedrijf en dan bouwden we Markkraft visboten. Dus ik leerde ze slijpen, primeren, de boten bouwen. En ik kreeg zo verschrikkelijk veel energie van iemand die het gewoon even niet op de rit heeft, om die te helpen. En toen ik in 2012 het bedrijf verkocht aan mijn compagnon, toen ben ik in het groen gegaan, want ik ben het liefst buiten. En ik doe al 12 jaar klussen met die jongeren. Ik heb asielzoekers, jongens met taakstraf, reclassering. Heel veel studenten die even losraken van school. Ja, stap maar in de bus en we gaan aan het werk. Ja, dat rest mij. Zeg maar een maand tijd. En dan gaan we het roer. En dan komt ze bij me en zei: Willem, ik ben bij Nico Oudhuizen van de Kastdwanen. Ja. Ik ben in de studio bezig. Dat is jongenkist, dat lid we aan jaren. Dat maakt je live doen. Maar ik ga een verhaal. Wat is die verhaal? Ja, want we kwamen elkaar niet toevallig tegen. Ik zag jou altijd en ik... dat wist me ontstalken. Nou nee, maar ik volg jou en ik vind jou... Is je die hoen rennen? Nee, ja, dat is wel een klein hondje. Maar... Ja, mooi dan. Nee, ik vind... Ja, een hele grote bag, hè? Ja, nou doe ik. Ja, daarom. Nee, maar ik vind hij echt een legend. En dat vind ik eerlijk. Dus ik dacht echt, ik moet mijn verhaal aan hem vertellen. Het is zo dat 2,5 jaar geleden is de moeder van mijn dochters uit het leven gestapt. Die heeft jaren bij mij in het bedrijf gewerkt. Dat was een hele verschrikkelijke tijd. En dat nummer hoorde ik van Treintje Oosterhuis bij het concert, het afscheidsconcert van Rob de Nijs. Open einde heet het. Open einde. En ik kende het van Rob de Nijs en dan raakte het me niet. Maar toen zij het zong, jongen, de tranen waren niet... Het was niet normaal. Ik werd zo geraakt door hoe zij het zong, dat ik dacht, die moet ik zingen, man. Niet zo hoog als zij, want ze had natuurlijk een fenomenale stem. En toen heb ik de band besteld, online. En toen ben ik gaan oefenen. Maar ik kreeg het nummer niet, Willem, uit mijn keel, zonder te huilen. Het was veel te emotioneel. En toen het 2 jaar geleden is dat mama weg was, heb ik het toch kunnen inzingen bij Nico. En toen hebben we het met mijn dochter samen gedraaid op een begraafplaats. En ze durfde daar nooit naartoe. Maar sinds ik het nummer heb gemaakt, kunnen we het beter bespreken. En zijn we er samen naartoe geweest, hebben we het nummer gedraaid bij het graf. En er is wat open, dus ze komt er nu. Ja, dat is voor ons heel bijzonder. Wie een verrassing, wie een klap, wie een donderslag bij donkere hemel dat het gebeurde? Of zei ze het aankomen? Ja, ik zag het wel aankomen. Ik kende haar 27 jaar en ze was ze had een bipolaire stoornis. En dan is het echt oppassen. Als ze in een depressie komen, dan moet je erbij zijn. En nu, we konden er niet meer bij. Dus ze kon niet meer. Echt verschrikkelijk. Vooral voor mijn dochters. Ik ben sterk. En ik moet er voor mijn dochter zijn. Natuurlijk mis ik haar verschrikkelijk. Ja, die het hart breekt, denk ik. Ja, het is verschrikkelijk. En vooral als je haar wil redden. Hè? En dat is me niet gelukt. En dat heeft me vreselijk geraakt. Ja. Maar goed, je zit eigenlijk dus nog als gezin in een soort rouwperiode, mag ik het zo zeggen? Ja, nou, ik moet er zijn voor hun. Maar dat heet traumatische rouw. Dus er komen elke keer in nieuwe fases. En dat kun je niet... Je weet niet hoe dat verloopt. Hoe vinden ze dat hij dit nummer doet dan? Ja, fantastisch. Ja, het helst het wel weer omheen, hè? Ja, maar we praten veel over haar. En de mooie momenten vooral. Want het was een fantastische vrouw. Ze heeft 5 jaar bij Taskforce op de begraafplaatsen heeft zij dat werk gedaan met die jongens. Ze had 10 jongens mee, ik heb het jou verteld. En dat deed ze fantastisch. Helaas, het meest erg is de begraafplaats waar ze haar passie kwijt kon. Daar ligt ze nu. En dat is gewoon verschrikkelijk. Maar ja, mijn dochter had het niet makkelijk. Hoe heet ze? Nelleke Meeuwse was mijn ex en de moeder van mijn dochters. Ja. En dit is wat het doet. Bij Martin in muzikaal opzicht. In Noorderwien.
Verleden is verboden. Ik wou dat het verdween, maar ik zie ons samen lopen en we wisten niet waarheen. Nog hoor ik je naam, maar de afstand wordt al groot. Nee, ik heb niet geleerd te leven met jouw dood. God, ik hou zo van jou. Misschien is het niet waar. Zwaait opeens die deur weer open. En natuurlijk sta jij daar. Want ik hou zo van jou. Afscheid nam ik niet. En het einde blijft nu open. Zoals jij het achterliet. In dromen terug naar mij. Ik hou je zo goed vast. Ik heb je vaak genoeg gezegd dat er niet één zo bij mij past. En ze zeggen dat het went, maar niemand zegt wanneer. Dus ik leef met de dag en jij sterft telkens weer. Want ik hou zo van jou. Misschien is het niet waar. Zwaait opeens die deur weer open. En natuurlijk sta jij daar. Want ik hou zo van jou. Afscheid nam ik niet. En het einde blijft nu open. Zoals jij het achterliet. Want ik hou zo van jou. Martin Frankenham, met een heel persoonlijk verhaal. En een hele mooie vertolking van Open Einde. Het origineel, Simo kennen natuurlijk, van Rob de Nijs. En hij komt zeker nog een keer weer om in het hier neemt hij dan zijn pianist mee. Dat zo je het eigenlijk al. Maar die had de pinkbrutsen bij deze. Goed, van het verhaal van Martin Frankenham naar het einde van dit programma. Ik ga een mooie beker. Wie van de week een pubquiz bij de omroep. En die ga ik won. Echt net, praatje maken. Everything to lose but hope. When the ship goes down.
and the ship goes